Suiker wordt nu vooral gemaakt van suikerbieten, maar vroeger werd het alleen gehaald uit suikerriet. Dat heeft veel zon en regen nodig en dus groeit het beste in tropische streken zoals hier in Suriname. Eén probleem, het is een enorm werk om hier suiker van te maken. En wie gaat dat doen? Slaven uit Afrika. Mensen die door de Nederlanders uit Afrika werden gehaald om als slaven te werken op de suikerrietplantages in Suriname. Miljoenen Afrikaanse slaven werden onder vreselijke omstandigheden vervoerd over het land en de oceaan. Door besmettelijke ziekten en het zware werk stierven er zoveel slaven dat er steeds weer nieuwe mensen uit Afrika werden gehaald. Anders ging het helemaal mis met de suikerproductie. In vergelijking met koffie- en cacaoplantages was het leven op de suikerrietvelden het zwaarst. De slaven werkten 6 dagen in de week en kregen alleen rond oud en nieuw een paar dagen vrij. Tijdens de oogst werd bijna dag en nacht doorgewerkt, soms wel 100 uur per week. Als het suikerriet eenmaal was geoogst, moest het namelijk binnen korte tijd worden verwerkt. Anders zou het bederven en kon je er geen suiker meer van maken. Afblijven, jij. Weg. En jij doorwerken. Het kappen van riet was zwaar en onveilig. Vaak raakten slaven daarbij gewond. Maar nog gevaarlijker was de suikermolen. Nadat de slaven het suikerriet hadden gekapt, moest razendsnel het sap er worden uitgeperst door het te kneuzen tussen 2 walsen. Nou, de walsen op deze oude suikerrietfabriek, Mariënburg, die worden aangedreven door een machine. Maar vroeger ging dat met de molen. Een heel gevaarlijk werkje. Want als je doodmoe was en je vingers tussen de wals terechtkwamen, werd je hele lichaam meegetrokken. Daarom hadden ze altijd een kapmes in de buurt om je hand of je arm af te hakken voordat het te laat was.